Ik zie de meisjes over de straat lopen, ik weet niet of dank ze moet benaderen. We hadden het over in de maatschappij van vandaag. Wat zien we nu, zijn we zoveel gevoeliger geworden? Of zijn dit een cru, is de wereld killer dan tevoren? Of moet ik dan niet zoveel bij stellen staan en verspil ik sommige woorden? Zoveel vragen zonder antwoord. Alleen een gaan en gessen voor te beseffen dat me toch weer vergissen. We zijn verknocht aan het zessen van onze digitale adder die is leid tot bij de Apple. Ieder maal gaat rapper dat voorafgegane updates. We spelen de route kwijt in het leven, just nog via browsers aan het zo'n zit. Was er een goede tijd of zien we los als zo geweest? En dat zo is, wie weet we dat er morgen nog verborgen ligt. Ja, ik stond er eens te wachten in de ochtendmist voorbij de schijn van een verdorven staat die aan het rotten is. Wat vaker loopt het mis, niet meer gesmeerd. Jongens die ons in depressief als ze voelen er niet aanvaard. Vroeger had je geen alternatieven, maar nu zijn er nog minder. Hoogste prijzen roeping bij de jeugd en social influencer. Wat zou je ze kwalijk nemen, wat ligt het perspectief en hoop op iets te kunnen betekenen. Het meeste is repressief, we zijn naïef. De meeste toch, je kunt er niet aan doen, want het systeem is zo geprogrammeerd geweest. En niet alleen is tot de hele generatie loopt te ween of vrijwillig in de rekening totdat die moet betaald worden. Dus lenen we nog wat extra bij de bank voor ons comfort te blijven waarborgen. Het is allemaal een fun en games totdat het lelijk wordt. Hebben een wereld moet de kinderen zijn er weg vinden. Wie weet hoe lang we dan ze nog gaan onderweg zijn. Bestemming onbekend, hij helplin. Maar juist nog de radicalisering dat we duizend boete schuld vinden. Ik voel me niet tussen in zijn wereld van bedrog. Er zijn alleen een macht schele mensen aan de top van de holle piramide. Het is allemaal een fake, egoïsme wordt vermomd onder collegialiteit. Ik voel me niet tussen in zijn wereld van bedrog. Er zijn alleen een macht schele mensen aan de top van de holle piramide. Het is allemaal een fake en dat is niet alleen een hier, dat is een mondiale fake. Ik zie de straten over mensen lopen, alles wordt hier vuil gebouwd, dus gewoon een steen weggetoverd tot een stuk beton. We steken 60 grazen over voor ons eigen brood te kunnen verbergen. Alles aan me over voor een goed imago. Maar blijf bij woorden, iedere politieker voelt hem van tevoren uitverkoren voor de gele boel te run. Maar het loopt alleen een spaak tussen run, alleen het de mislukte staat van hedendaags. Niet staat er nog helaas, of toch niet natuurlijk. Nu zie de boom er pas niet meer letterlijk en figuurlijk. We zijn opgesloten in appartementen en in buurten, wat dat ze niet reflecteren, maar wat anderen begluren. Terug al om vergeleken, om scores en om cijfers. We zijn door de jaren van onze ware woorden verbitterd, echt is gewoon het zit van binnen. Dat is meer dan een cliché, topen al meer. Dat is meer dan een idee, het is een visie voor de goal om te verslaan. Die is verpletterd dat we onze kracht aan het open brengt. Dus dat we vele verder kunnen iets doen aan het gemekker. Het Twitter en het er worden wel WhatsApp homie in plekken van de WhatsApper. Ik vind de hack dat we echte connecties en wisselen voor een gemiddeld gesprek te voeren op het wereldwijde web. Dat we puur voedsel skippen voor een vettige snack. En de natuur ruilen voor de kille plekken. De plekken we kijken door aan u nog toe te voelen. Wat voor te mogen leven in een wereld like dan deze moeten meisjes wonen tot te vroegen of te laten. Lekker ratten in een hamsterwiel en vaak is het niet eens een gele deuren. De arme ziel, dat is niet de wereld dat mijn kinderen wil zien opgroeien. Van al de liefde zie dat er weinig terugvloeit. Het wordt weggemoffeld in een sombere machine dat zo dan de zaal gaan in onze holle piramide. Ik voel me niet tussen in zijn wereld van bedrog. Er zijn alleen een macht schele mensen aan de top van de holle piramide. Het is allemaal een fake, egoïsme wordt vermomd onder collegialiteit. Ik voel me niet tussen in zijn wereld van bedrog. Er zijn alleen een macht schele mensen aan de top van de holle piramide. Het is allemaal een fake en dat is niet alleen een hier, dat is een mondiale fake. Er zijn in het moderne dagelijkse leven zoveel vervreemdende krachten aan het werk. Wij moeten een halt toeroepen aan de onpersoonlijke, gestroomlijnde omgeving. Wij moeten ervoor zorgen dat het verworven welzijn niet door overdaad en wild groeit.